Grote finale quizspel. Supportersdag Mike Teunissen. Het is vandaag 10 november. Dit is het Pelemaasjournaal. In Café Roulantia in IJsselstein werd zaterdagavond de finale van de eerste editie van het quizspel gehouden. 28 teams uit Heide, Leunen, Merselo, Veulen en Vredepeel en ook uit IJsselstein gingen met elkaar de strijd aan voor de titel Slimste Team. De teams kregen op zaterdag 17 oktober een pittige taak voor hun kiezen. Het oplossen van veel quizvragen, cryptogrammen en sudoku's, maar ook het herkennen van muziekclips of kunstwerken. De deelnemers kregen de hele avond de tijd om de opdrachten in te vullen. Aan het eind van de avond diende het boek weer ingeleverd te worden. Uiteindelijk trok Café Rongen uit Leunen aan het langste eind. Bandito's uit IJsselstein glipte de winst door de vingers doordat ze de verkeerde categorie wegstreepten en als derde eindigde Grote Beurt uit Merselo. Het prijzengeld van €500 werd verdeeld onder de top 3. Leon Smits en Emmy Pijpers waren trots op de winst. Hoe voelt het nou? Ja, onwerkelijk. We hebben een superleuke avond gehad en dat was voor ons het voornaamste. En ja, dan is zo'n avond toch spannend, want je hebt er alles uitgehaald. En ja, we hadden ook wel het idee dat we het supergoed hadden gedaan. Maar ja, dan moet het nog maar afwachten. Hè. Dus, Jullie zijn echt de slimste van de VZO. Ja, bizar. Bizar. Hebben jullie er veel werk aan gehad? Aan voorbereiding eigenlijk niet. We zijn gaan zitten. We hebben de vragen verdeeld en we zijn aan de slag gegaan. En dat bracht veel plezier met zich mee en het heeft goed uitgepakt. Hebben jullie nog met hulptroepen gewerkt of is dit het groepje wat heeft gedaan? Heel veel hulptroepen, zeker over die echte dorpse vragen. Ja, daar zijn we gewoon te jong voor. Vooral die bijnamen van alle mensen en zo, daar hadden we wel echt telefonisch contact met de oudere garde van Leunen. Ja. Er was ook een speciale opdracht. Maak op een zo leuk mogelijke manier de clip van Stuterbal na. De prijs, een bezoek aan de Heineken Brouwerij, werd gewonnen door het team Veulen, Kern met Pit. Per team moest 1 deelnemer zich melden voor een geheime opdracht bij Ton Thomas in Merselo met een helm, een bandenplakset en een geldig rijbewijs. Na het plakken van een lekke band moesten de deelnemers een theorie-examen voor het rijbewijs afleggen. Dit viel tegen. De organisatie is tevreden en kijkt alweer uit naar editie 2. We hebben afgelopen week de datum al bekendgemaakt. Volgend jaar, 2016, 1 oktober is de quizavond. Dus dan gaan mensen weer op locatie aan de slag met een bult vragen, opdrachten, puzzels. En 22 oktober, dan hebben we de feestavond. Dus dat ligt vast en dat gaat weer een grandioos spektakel worden, dat weet ik zeker. Absoluut. Dezelfde formule? Ja, we gaan een aantal dingen aanpassen. We hebben natuurlijk geleerd van een aantal zaken die we nu gedaan hebben. We hebben een evaluatie gehad van de teams, die hebben we gekregen. Ja, je gaat altijd aanpassen, maar het concept blijft wel overeind. Wat voor ons belangrijk is de sfeer binnen de teams, een gezellige avond. Verbroedering tussen teams, jong en oud moet mee kunnen doen. Dat vinden we echt geweldig. Strijd tussen dorpen is leuk, maar nog leuker zou zijn als het de strijd zou worden tussen de carnavalsvereniging van Leunen en de carnavalsvereniging van Heide. En de voetbalclub uit IJsselstein tegen de voetbalclub uit Merselo. Dat zou natuurlijk helemaal geweldig zijn als we dat nog zouden kunnen toevoegen aan de competitie. Dus jullie hopen op nog meer deelnemers volgend jaar? Ja, we gaan voor een verdubbeling van het aantal deelnemers. We hebben er 28 dit jaar en wij gaan voor 56 volgend jaar. Meedoen is ook mogelijk voor spelletjesfanaten van buiten de 6 kerkdorpen. Iedereen kan in principe meedoen. Voorwaarde is dat je contactpersoon in een van de 6 VZO-dorpen woont. Dus als je een contactpersoon vindt in Heide en je bouwt daar een team omheen rond Venray, dan kan Venray meedoen. Dat is een voorwaarde die we wel in stand houden. Want ja, VZO is de initiator-organisator van het evenement, dus dat is wel een grondregel. Ja. Net als Wout Poels onlangs hield ook profwielrenner Mike Teunissen een supportersdag. De dag vond plaats bij Partycentrum Roulantia in IJsselstein, de woonplaats van Teunissen. De supportersdag begon met een toertocht van ongeveer 1,5 uur. Hierna konden de deelnemers met een kop soep en een broodje weer op krachten komen. Na de lunch volgde een dubbel interview met Mike en ploegleider Frans Maassen van Team Lotto NL Jumbo. Ook nam de ploegleider samen met Teunissen deel aan de rit. Het weer was in ieder geval meegevallen. Lekker
18, 19 graden. En we hadden weer een mooie groep en ja, verschillend gezelschap. Dus we hebben ook aan iedereen gedacht en een mooi tochtje gereden. Op het einde nog afgesprint voor de fanatiekelingen, dus mijn zusje ook wel blij en ja, een mooi tochtje. 4 weken geleden stopte het seizoen. Ook Teunissen geniet momenteel van een korte vakantie. Hij is redelijk tevreden over zijn eerste seizoen bij de profs. Het was denk ik wel was een goed jaar. Gewoon goed, niet heel slecht. Het begin ja, onder omstandigheden wat minder. Maar uiteindelijk denk ik gewoon ja, goed herpakt, goed einde. Nog een koers kunnen winnen. Als eerstejaars denk ik dat wel redelijk speciaal is. Het seizoen kende voor Teunissen 2 gezichten. Tot juni presteerde hij minder, maar het slotstuk was sterk. Vooral het einde was goed, maar ja, in het begin toch wat pech gehad. November sleutelbeen gebroken, mei nog een keer hard gevallen. Ja, en als eerstejaars is het toch al sowieso moeilijk om ja, me aan te passen. En dan ja, zijn dat factoren die niet meespelen, of niet, ja, die niet echt in je voordeel spelen. Maar ja, goed er bovenop gekomen. En het tweede seizoen was gewoon, ja, was gewoon goed. Vroeger altijd gereden, een koers gewonnen, een paar keer podium. Bij Tours was nog goed, dus ja, dat biedt wel perspectieven. Mike Teunissen heeft het goed naar zijn zin bij Team Lotto NL Jumbo. Zijn werk wordt ook gewaardeerd door de leiding en zijn ploegmaats. Ik denk dat ik wel een steentje heb kunnen bijdragen waar nodig. En ja, ik denk dat het jaar goed was, of in ieder geval ja, voldoende was. En ja, om dat goed of beter te maken, dan moet er wel nog een schepje bovenop. Maar ja, dat gaat hopelijk gebeuren volgend jaar. Als je in je debuutjaar een grote ronde rijdt en je wint een koers en ja, en je wordt top 10 in Parijs Tours in je eerste jaar, nou, dan heb je het meer dan goed gedaan, denk ik. Het eerste seizoen zit erop. Mike Teunissen verwacht weinig veranderingen in de agenda van 2016. Ik denk dat de basis die we allemaal afgesproken hebben, dat die wel goed is. En ja, het begin zal misschien anders zijn, omdat ik nou, als het goed is, wel een goede winter maak en eerder kan beginnen. Dus dat zou anders zijn, maar ja, die precieze invulling die gaan we de komende weken ja, geven. Je weet ook welke wedstrijden die heel graag zou rijden in april. Gaat dat gebeuren? Ja, ik denk Parijs-Roubaix doe je op. Yes. Ja, als je die niet rijdt, dan moet hij gewoon bij de beste 8 van de ploeg bij horen. En daar acht ik hem absoluut tot in staat, dus ik denk wel dat dat moet lukken, ja. Ook dit jaar komt Sinterklaas op de zondag na zijn aankomst in Nederland naar Venray. Hij hoopt dat er veel kinderen op hem staan te wachten op de grote markt. Sint volgt dit jaar dezelfde route als vorig jaar. Het programma op zondag 15 november begint om 2:30 en Sinterklaas hoopt rond 2:30 op de grote markt aan te komen. Hij zou het leuk vinden als er veel kinderen zijn met muziekinstrumenten. De route die Sinterklaas en zijn Pieten volgen is Rijland College, Sint-Antoniusstraat, Monseigneur Verrietstraat, Sint-Antoniusstraat, Kruisstraat, Paterslaan, Paterstraat, Grote Straat en Grote Markt. Vaak stonden ze al op het podium, maar elke keer moet er hard voor gestreden worden. Zo ook afgelopen zondag, toen het voor de majorettes van Concordia tijd was om hun beste beentje voor te zetten op het Limburgs kampioenschap. In sporthal De Curve in Meijel werd afgelopen zondag door de majorettes uit onze provincie hard gestreden om de hoogste punten en daarmee ook de Limburgse titel. De majorettes van Fanfare Concordia uit Wansum traden tijdens dit kampioenschap ook op en probeerden met hun batonkunsten de jury te imponeren. Als eerste traden Jules Jansen en Dian Kersten op. De laatste tijd een nieuw wedstrijdduo bij de majorettes uit Wansum. Door veel oefenen maakt het duo een mooie indruk op de beoordelende jury. Even later was het tijd voor het kwartet. Dit viertal, bestaande uit Cynthia Jansen, Melanie Jansen, Danique Jansen en Fabienne Kremers, kwamen met deze dans voor de tweede maal aan de start van zo'n concours. Na een zeer korte rustpauze mochten Danique en Fabienne de vloer op met een duodans. Ook voor hun de tweede maal dat ze voor de jury optraden. Ging niet alles goed, bleek de jury toch onder de indruk van hun kunsten. Het andere duo, Cynthia en Melanie, sloten de rij af voor Wansum. Bij hun vlogen de vonken van het optreden en kregen een mooie beoordeling voor hun inzet. Uiteindelijk resulteerde dit in een mooie bronzen plak voor Jules en Dian.
De andere 2 duo's behaalden een gouden medaille voor hun dans. Buiten de medailles wonnen ze ook een ticket om mee te mogen doen aan de Nederlands kampioenschappen die plaatsvinden in december. Het hoogtepunt voor de dames uit Wansum zat hem echter aan het einde. Met 86,3 punten behaalde het kwartet niet alleen een gouden medaille, het ticket voor het NK, maar ook de hoogste punten over de hele dag gemeten. Hiervoor ontvingen de dames een mooie bokaal, geschonken door de gemeente Peel en Maas. Tot zover dit Peel en Maas journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met morgenavond 6 uur. Vrijdag is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Komende nacht is het bewolkt. Het blijft met 11 graden zacht. Overdag is het bewolkt en tijdens opklaringen wordt het 14 graden. Het blijft droog. Ook donderdag blijft het droog en bewolkt. Dan wordt het zo'n 16 graden. Ik dank u voor het kijken en heel graag tot vrijdag.